godsdienstvrijheid, de vernietiging van de huizen en infrastructuur en de voortdurende uitbreiding van Israëlische nederzettingen hebben geleid tot een humanitaire crisis. Dit is onaanvaardbaar. Het vereist onmiddellijke aandacht. In totaal zijn sinds het uitbreken van de oorlog in Gaza inmiddels al 4.500 mensen gedood. En meer dan 15.000 mensen zijn gewond geraakt.